Zo moeten de sletten er nou bij liggen. Hekkelen en alle troepen uit. Nou, het is heel belangrijk voor de aanvoer van water in de zomer en vooral voor winterdags voor de afvoer van het water. Dus dat het water zo gauw mogelijk bij het gemaal is. Door die begroeiing en al het eruit in de veert, wordt het langer dat het bij het gemaal is en dan krijg je wateroverlast. Uit de luchtwij is alles goed te zien. Daarom zet het waterschip deze week een helikopter in. Nou, zult even? Ja, we zullen even zien hoe het lijkt. Boersma had een gebied van 11.000 bunder. Het in de wei controleren neemt 2 weken in beslag, nou maar een hele dag. De helikopter vliegt 100 kilometer in de uren. We gaan nu naar Balzert en naar meer rayon. En dat zit een beetje in de draaihoek. Balzert, Makum, Barken. Boeren binnen nog aan het hekkelen. Dat is eens een week te let. Verder is van een hechte van 120 meter duidelijk te zien dat hier en daar de boel net op water is. Kist zien dat deze watergang is nog net hekkelen. Dus die eigenaar die krijgt een onschuldig. De boeren hebben het beter voor elkaar als verliezen hier. Boersma is tevreden. Sommige watergangen die ben nog net in water, die ben nog net hekkelen. Maar eigenlijk het meeste eerder wel uit. Hè? En wat doe je als een boer net hekkelt? Nou, als een boer net hekkelt, dan krijgt er eerst een onderschrijving, dus dan krijgt er een brief en er staat een hersteltermijn in. Nou, na die hersteltermijn controleren wij het weer. Als het dan wel hekkelen is, is dat net zo, dan doen wij het dus. Dan doet het waterschip het dus en op kosten van de boer.